Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. Ik ga even terug naar de geschiedenis. 5 jaar geleden werd ik benaderd door Mark Leenaerts. Die had mijn naam doorgekregen van Jan op het Schutte en Harry Klip. Als zijnde van, ga daar eens mee praten, want we denken dat dat wel iets is wat jij hebt. Dat zal Tom vast wel leuk vinden. Mark Leenaerts kwam bij mij met het verhaal: ik heb een bedrijf gevonden, Neo Finance, net beursgenoteerd, zijn al een jaar of 4 bezig en die hebben consumentenleningen, crowdlending. Zou jij eens willen kijken of dat te promoten is in Nederland, of je dat wat vindt? Nou, we zijn nu 5 jaar verder. Mijn persoonlijke account is €111.000. Iedere maand komt er automatisch al €1.000 bij. Dus ja, privé vind ik het een fantastisch verhaal. Ik vind het echt een hele goede belegging. De coronacrisis die we tussendoor hebben gehad, had geen impact. Het is een heel stabiel inkomen. En ja, het is een fantastische belegging. Maar wat is het? Crowdlending. Nou, waar komt het dan op neer? Nou, Neo Finance is een Litouws bedrijf en in de Litouwse markt verzorgen ze leningen aan consumenten. Dat is een core business. En dat hebben wij in Nederland niet, want in Nederland doen banken en andere financiële instellingen dat. In Nederland is namelijk de financiële sector vrij sterk. In Litouwen niet. Litouwen is een relatief klein land, 2,5 miljoen mensen. En daar zijn de banken gewoon minder sterk, omdat het een kleine markt is voor hun niet zo interessant. Dus andere partijen zijn daar in staat, mogen daar consumentenleningen verstrekken. En Neo Finance is daar een van die partijen, ondertussen ook wel de belangrijkste partij. Wat doen ze? Hoe doen ze dat? Crowdlending betekent dat je een leningaanvraag krijgt aan de crowd, aan anderen gaat vragen, zou je dat willen vullen? En dat mag je dan vullen met bedragen tussen de 20 en €500 per lening die gevraagd wordt. En iedere lening moet door meerdere mensen gevuld worden. Dat betekent dus dat die lener altijd meerdere contractpartijen tegenover zich heeft, maar ook dat jij als uitlener niet een volledige lening kan overnemen, maar dat je maar een partje daarvan hebt. Daarmee spreid je je risico. Nou, dan kan je afvragen, ja, uitlenen aan consumenten, is dat wel kosher? Nou, dat is zo, want die mensen willen geld hebben. Zijn volwassen mensen, willen geld hebben en gaan dan zoeken in de markt wie kan mij dat geld zo goedkoop en zo snel mogelijk verstrekken. En Neo Finance blijkt dus daar in die markt een hele goede partij te zijn waar mensen dus terecht kunnen. En het is een open markt. Er is niemand die gedwongen wordt om bij Neo Finance te gaan lenen. Wat de reden ook is voor die mensen om te lenen, ze willen lenen. Mijn persoonlijke mening is dat je niet zomaar zou moeten gaan lenen, maar ook ik heb enorme leningen. Alleen al voor mijn onroerend goed heb ik 1,5 miljoen leningen uitstaan. En dan heb ik het nog niet eens over mijn eigen huizen. Dus in die zin is het zo dat lenen ook interessant kan zijn. Maar vaak is het zo dat consumenten lenen om te consumeren. En dat is niet slim. Maar ja, dat is een keuze die ze dan maken. En daar moeten ze dan een contract voor aangaan, daar moeten ze rente voor betalen en ze besluiten om dat te doen. En ze besluiten dat te doen bij de partij die dat voor hun het goedkoopste of het snelste doet. En Neo Finance is dat. En ja, dan is het aan jou om te bepalen, wil jij geld uitlenen aan anderen en wil je daar geld mee verdienen? Nou, dat is een eigen keuze die je maakt. Ik heb daarvan gezegd van ja, dat wil ik. Want als die mensen bij Neo Finance niet goed terecht zouden komen en dat ze zeggen van ja, we willen ergens anders heen, dan gaan ze ergens anders heen. En ze kunnen ook leningen die al lopen gewoon afsluiten en hem ergens anders oversluiten. Als ze maar bij zijn met de lening. Dus het is een vrije markt. En een interessante markt. De rente in Litouwen is iets hoger als dat wij kennen in Nederland. Het scheelt niet zo heel veel overigens, maar er zijn een aantal veranderingen die wel van belang zijn. De lenerbescherming, moet ik zeggen, is in Litouwen anders geregeld. In Litouwen lenen mensen veel minder als wij in België en Nederland lenen. Dat is één groot verhaal. Het lenen daar is een uitzondering, nog steeds. Dus dat is echt wel iets om je te realiseren. Wij hebben per gezin veel meer leningen uitstaan als ze in Litouwen hebben. Dus dat is één van die punten. De rente
is daar niet beperkt tot een bepaald percentage. In Nederland is het zo dat creditcards mogen maar tot 14% rente bieden. Nou, in Litouwen hebben wij via Neo Finance leningen die op dit moment tot 25% rente kunnen zijn. Dat zijn C- leningen. Dat is een hoog percentage, maar dat zijn ook mensen die in het verleden of heel onbetrouwbaar zijn gebleken omdat ze te laat betaalden. Of een inkomen hebben wat heel instabiel is, waardoor ze gewoon niet op tijd, maar uiteindelijk wel betaalden. Er zijn redenen zat dat die rente dan voor die mensen zo hoog is. Maar als je een hele goede credit rating hebt in Litouwen, dan kan je ook nog steeds 5%. En dat is gelijk aan in Nederland. Als je een goede lening, persoonlijke lening afsluit, dan is dat ook ongeveer 5%. Dus de rente is daar iets anders geregeld. En in Litouwen is het zo dat de inflatie wat hoger is. Dus voor die mensen is het echt wel een vervelende zaak dat de inflatie hoger is. Maar wij in Nederland en België hebben een veel lagere inflatie. Dus voor ons is dan het rendement op die lening netto erg interessant. We hebben nu een inflatie in Nederland van 3,5%. In België is dat lager. Ja, dat gaat ten koste van je rendement in feite. Want dat is koopkrachtverlies. Maar omdat ik daar gemiddeld zelf netto 13,8% heb ik nog steeds 10% reëel rendement. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Ik zei al, ik heb €1000 per maand nu aan renteinkomsten. Dat is wat het account mij nu oplevert. Mijn persoonlijke doel is over 8 jaar 250.000. Zodat ik dan, als ik 10% netto heb, daar gewoon van zou kunnen leven. En dan is het een €25.000 per jaar die daaruit komt. Nou, dat is toch een mooi extra inkomen wat je dan hebt naast, in mijn geval, mijn pensioen op dat moment. Dus als ik zou pensioneren, dat is eventjes de vraag natuurlijk, maar goed. Daar doe ik het dus voor. En het is dus heel stabiel gebleken. Vind je dat interessant om leningen te verstrekken van tussen de 20 en €500 en daar een rente van te krijgen van tussen de 5 en 25%, dan verzoek ik je om te gaan naar www.p2pfinance.nl. Ik ben er razend enthousiast over omdat het een zeer stabiel inkomen geeft. Het rendement verandert niet zo in de loop van de tijd. Dus dat maakt het zo interessant. Ik heb al, ik geloof, €21.000 aan rente ontvangen. En waarom is er maar €21.000 en niet meer? Want ik heb 110.000 en €1.000 per maand komt erbij. Dat is omdat mijn account nog altijd echt flink groeit. Een jaar geleden dacht ik op 78.000 of zo. Iedere euro die ik privé vrij heb, gaat naar Neo Finance. En zo moet je dat dan ook zien. Dat ik daar echt wel aan het sparen ben. Dat is een vliegwiel wat op een gegeven moment begint te werken. De eerste jaar merk je dat niet. Want mijn eerste lening was €25. Ja, dat duurt dan een maand voordat er voor het eerst een keertje rente en aflossing komt. Dat schiet niet op. En dan denk je, ja, waar doe ik het dan voor? Maar je gaat door en je blijft geld storten. En dan zie je op een gegeven moment van, hé, er komt al zoveel inkomen binnen. Mijn doel van 250.000 over 8 jaar, zoals het er nu uitziet, gaat dat makkelijk gehaald worden. Kom ik daar misschien zelfs wel flink overheen. Iedere 5,2 jaar verdubbelt mijn geld als ik 13,8% rendement blijf halen. Dus ja, ook dat maakt het dan interessant. Dat betekent over 5 jaar zouden al 220.000 op moeten staan. En mijn doel is over 8 jaar. Dus ja, dan moet dat gewoon heel makkelijk kunnen. Dus nogmaals, heb je interesse in zo'n aanbod? Zo'n 1000 Nederlanders hebben dat al gedaan. Dan ga naar www.p2pfinance.nl. Dit is echt zo'n verborgen parel, ik kan het niet anders zeggen, die amper ontdekt is, maar die zo ongelooflijk interessant is. Op de beleggersfair in 15 november in Amsterdam zal Neo Finance ook een stand hebben. En ook ik zal daar aanwezig zijn. Ik zal zelfs op de stand daar staan als vrijwilliger om uit te leggen hoe Neo Finance werkt. Dankjewel voor het kijken. Ga naar www.p2pfinance.nl en kijk naar de informatie daar. Houdoe!